Er is niet meer roer van de Kate van Lucas en Rick uit Oudegeer. Verleden jaar kocht de vreunengroep van zijn eigen boercenten een steencaravan. Die mocht bij boer Tjeertsma onder Goudse Poel op het Hiem staan. Maar juist zeggen de jongens met eigen negen hoe de Kate in vlammen opgiet. Hier. Ja. Nou, de voet. Oh, de voet, ja. En niks meer. Wat doet het met hem? Ja, dat is kan. Dit weer eens plakje hier komen zitten. Ja, altijd gezellig. Ja, gezellig. Iedereen met de hele groep. Ja. Gewoon gezellig met elkaar zitten en ja, dan wordt er niks meer. Dat kan wel niet meer. Wat voort. Ja. We gaan hier elke week heen. Ja. En dan hebben we niks meer. En dan zitten we thuis. Ja. Heb je geen andere Kate in het dorp wat je hem heen kennen? Als nou dat leeftijdscategorie. Ja, dat ben ik groter meisje. In het dorp is nog onrust ontstaan, omdat dit al de vierde bron in kwarte tijd is. Naast de bron in de jeugdkate wie direct bron bij de christelijke basisscholen, bij een biegebouw van een wenning en verleden weken bij een stalling voor ponies. Nou ja, er zijn meerdere branden geweest. Het zijn al hier hakjes. Dan bij de haven en ik. Hakje op brand, nou, hier hakjes op brand. En we zitten op fiets, we zijn al van uw hakje gaat binnen kort ik voor. Ja. De boet naar het dorp, de meeste zelf ben ik net thuis. Nee. Ideale plak, ideale tiert. Niemand shot het. Maar hij je een pyromaan in het dorp dan? Ja, waarschijnlijk al. Waarschijnlijk al, ja. Nou ja, als je dit kan net achterhalen. Ja, dat doe Dit kan al de kwartsluiting best hebben, maar. Dat had geen toeval wezen. De politie doet onderzoek naar de bron, maar keert er voor eerst net vanuit dat er een pyromaan in het dorp actief is. Man, je zult dwars zo lang om tafel om te praten over de bron.